You're gonna put it on the big one? I think they will also put it there It will be easier. for you to read, right? And I can see the total thing, and you cannot click it away too quickly. Okay, so as we organize the technical things, then I would like to claim a promise. Terwijl we de technische problemen oplossen, gaan we alvast een belofte lezen. In Romans 5:5. In Romeinen 5, vers 5. The Bible says, "In hope maketh not ashamed, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, who is given unto us." En de hoop beschaamt niet, omdat de liefde van God in onze harten uitgestort is door de Heilige Geest die ons gegeven is. At this time, we will continue with the series of the papacy and Revelation 13. We gaan verder met de serie waar we mee bezig zijn van Openbaring 13. And we'd like to ask the Holy Ghost to be with us. En ik wil de Heilige Geest vragen om in ons midden te zijn. Laten we bidden. Let's pray. Father in heaven, Vader in de hemel, we come to thee in prayer, Heer, we komen in gebed tot u. claiming the promise that we can come boldly to thy throne of grace. En we nemen uw belofte aan dat wij met vrijmoedigheid mogen komen tot uw troon. Lord, where we can ask with confidence forgiveness of sins, Waar wij met vertrouwen mogen vragen dat u onze zonde vergeeft. and also, Lord, to claim your presence in our midst. En ook dat om u te vragen om in ons midden te zijn. That you cleanse us, Lord, from pride and selfishness. Dat u ons reinigt van zelfzucht en trots. That you grant us, Lord, a thorough understanding of your character. Dat wij een duidelijk begrip mogen hebben van uw karakter. That you help us understand, Lord, this issue of Revelation 13 and the papacy. Dat u ons helpt om deze profetie van Openbaring 13 en het pausdom beter te begrijpen. Oh Lord, that you help us understand the love that you have for us Dat in wij these chapters. de liefde die u voor ons heeft mogen zien. Oh Lord, prevent us from falling into deception Help ons dat wij niet in misleiding vallen. and delusions going around in this world. Misleidingen die rondgaan in deze wereld. Oh Father, we thank you because you will give us your Holy Spirit. En wij danken u dat u uw Heilige Geest daartoe schenkt. In Jesus' name, In Jezus' naam. amen. Amen. Now, last time we were saying that the papacy has in his body the body of the leper. Ja, de laatste keer hebben we het erover gehad dat je in het pausdom vind je ook kenmerken van het luipaard. And the body of the leper which represents Greece, has in it the false education of the world. En dat het luipaard, stelt Griekenland voor, dus het heeft Griekse eigenschappen en dat gaat over het onderwijssysteem, hebben ze van de Grieken overgenomen. And so the Bible shows that Satan gave power and great authority to the beast. We lezen in de Bijbel dat de Satan grote autoriteit gaf aan dit beest. And all the Macht. aspects the Bible chose about this beast, En al deze aspecten die dat beest heeft. which includes the educational aspect. En dat is dus inclusief het onderwijsaspect, hebben we vorige keer besproken. Then it's sound to conclude that the Bible foretells that Babylon controls the world educational system. Dus wat de Bijbel daarmee voorspelt is dat het onderwijssysteem van de wereld beïnvloed is door dat systeem. Right? And we have light in the spirit of prophecy regarding that matter. En ook in de geest der profetie hebben we licht daarop ontvangen. We are to develop ourselves intellectually
according to God's manner. Het is belangrijk dat we onszelf intellectueel ook, dat we leren, hè, dat we ook intellectueel gevormd worden. Maar de vraag is hoe. So according to God's word, then that manner, his manner is not in public schools nor in universities. Gods manier vind je niet op de normale, reguliere scholen en universiteiten terug. Right? According to scripture, the teaching of the papacy or the teaching of the world focuses on the creature and not on the creator. Want de leer die je op scholen vindt in de wereld, is de nadruk ligt op het schepsel, maar niet op de schepper. And that the Lord describes in the book of Romans chapter 1. En in Romeinen 1 beschrijft de Heer dat. That happens when human beings are degraded morally and mentally. Als mensen mentaal en moreel achteruit gaan. That it is the monkey and how it evolved and the person and all things around it. Ja, het is niet de aap en hoe wij daaruit mensen zijn geworden. But not the one who made it. Ook degene die het gemaakt heeft, is daar buiten visie. Denying the origins of human beings. En zo wordt de oorsprong van de mensen niet daarin erkend. Therefore, theories like that always come from the papacy. Zulke theorieën komen van het pausdom. There's a common saying. Er is een gezegde. All roads lead to Rome. Alle wegen leiden naar Rome. Right? All of them. Alle wegen. All right. So the papacy controls the educational system of the world. Ze beheersen het onderwijssysteem in de wereld. You see clear acknowledgement from American politicians. Je ziet ook erkenning van Amerikaanse politiek. That the Jesuits were the ones that built the educational system of America. De Jezuïeten hadden een duidelijke hand erin om het onderwijssysteem in Amerika te vormen. Right? So it's out of the horse's mouth. En dat geven ze ook zelf toe. All right, so the Greek seek after wisdom. The word wisdom in the Greek here means Sophia, which means false, worldly wisdom. Ja, deze zin, de Grieken zoeken naar wijsheid, komt uit de Bijbel. En dat woord wijsheid hier, het Griekse woord daarvoor is Sophia. En dat betekent valse, wereldse wijsheid. Right? That's the wisdom that you will be taught in a public school and in a university. Dat is de soort wijsheid die op reguliere scholen en in universiteiten wordt onderwezen. It's not the wisdom of God, nor the perspective of God. Is niet de wijsheid van God en ook niet het perspectief van God. But the perspective of the papacy. Maar het perspectief van het pausdom. So make no wonder that young people, after going in those schools and universities, come out atheists. Dus je moet je niet verbazen dat mensen als atheïsten deze scholen verlaten. Why? Waarom is dat zo? Because the papacy controlling the education undermine the faith of these young people. Omdat het pausdom het geloof van deze jonge mensen in dit schoolsysteem ondermijnt. The Bible says, love not the world, neither the things or neither the education that is in the world. Ja, in 1 Johannes 2 vers 15 tot 17 zegt, heb de wereld niet lief en ook niet de dingen die in de wereld zijn, ook niet hun onderwijssystemen. I want to be a lawyer. Ik wil rechter zijn. I want to be Ik wil a physician. Ik wil dit en dit zijn. Right? And no matter what God says, I want to be. Wat God zegt maakt niet uit. Ik wil dat zijn. And I need my title. En ik heb mijn titel nodig. And if I become missionary, I get no title. Als ik een zendeling word, dan heb ik geen titels. Right? Kan ik niet mee leven. Love not the world, neither the things, neither the mindset
neither the education, neither the degrees that are in the world. Heb de wereld niet lief en ook niet wat in de wereld is. Ook niet zijn onderwijs, ook niet zijn titels, ook niet zijn eer, noem maar op. Right? If any man loves the world, the love of the Father is not in him. Or if any man loves the education of the world, Als the iemand, love of the Father is not in him. als iemand de wereld lief heeft, als het onderwijssysteem van de wereld lief heeft, is de liefde van de Vader niet in hem. So, what do you mean? Wat bedoel je? The love of the Father is not in a person that is engaging in the education of the world. De liefde van de Vader, dat heeft toch niet te maken met het onderwijssysteem? Why not? Hoezo? Can he go to a classroom and out of his own choice attend an atheist class? Kan hij dan uit zijn eigen beweging, kun je als christen dan in een klas gaan zitten en door een atheïst les krijgen? Or in a class where God is not recognized? In een klas waar God niet erkend A wordt, class where the Bible is not recognized? waar de Bijbel niet de plek heeft die het moet hebben? And be in that class En in die klas zijn and at the same time try to serve God. en tegelijkertijd wil je God dienen. Hoe De ga je Bijbel- die twee verenigen? So chooses the education that God forbids and then try to be converted. Ze kiezen het onderwijs van de wereld en willen aan de andere kant proberen zich te bekeren. The Lord says in His Word, no one can serve two masters. De Heer zegt duidelijk dat je geen twee meesters kan dienen. For all, or for the education that is in the world, the lust of the flesh, is the lust of the flesh in the universities? Want al wat in de wereld is, de begeerte van het vlees, vind je dat in universiteiten? Well, many young ladies become mothers in the universities, Heel veel jonge meisjes worden moeders in de universiteit hoor. right? So it's not only the class, it's also the immoral influence Maar there. ook de immorele invloed speelt terdege een rol in deze tijd. And the lust of the eyes, De begeerte van de ogen. is that something over there? And the pride of life. De hoogmoed van het leven. Question: does a degree give pride to people? Geven titels. Maken die mensen trots? I am a PhD. I am a nurse. Ik, ja, ik ben hoog opgeleid. I am yeah, whatever. I am. Yeah, Ja, I am. ik ben dokter nog wat. Then if you don't have title, then you are nobody. Als je geen titel hebt, ben je niemand. Is that how God thinks? Maar hoe denkt God daarover? No. So the Zo purpose denkt is hij make niet. sure to get all the societies of the world under the control of this educational system. Dus het pausdom heeft hard gewerkt om alle scholen onder zijn beheer te krijgen. That those who don't belong to it are bullied by the society. Dat diegenen die daar niet bij horen, dat die gepest worden door de gemeenschap. But the Bible says, Maar de Bijbel zegt, the Lord says, my kingdom is not of this world. maar Jezus zei, mijn koninkrijk is niet van deze wereld. The Lord says, De Heer zegt dat. you are not of this world, though you are in the world. Je bent in de wereld, maar niet van de wereld. So we were born here We zijn hier geboren to glorify God in life, om God te verheerlijken in ons leven. to develop ourselves intellectually and physically, Om intellectueel en lichamelijk ons te ontwikkelen. and work for the Master. En voor de meester te werken. That's the purpose why you and I were born here. Dat is het doel waarom wij geboren zijn. We were not born here to please pride and to get your own thing done. Niet om trots te zijn en om je eigen dingen gedaan te krijgen. The Bible says, De Bijbel zegt, and the pride of life is not of the Father,
but is of who? Of the world. De hoogmoed van het leven is niet uit de Vader, maar is uit de wereld. Okay. Hereafter I will not talk much with you, for the prince of this world cometh, and has nothing in me. Hierna, dit is Johannes 14 vers... You have it right there. Yeah, but you didn't read this one. No, but I put John 14, Hierna zal ik niet veel met u spreken, staat er in Johannes 14 vers 30, want de vorst deze wereld komt en heeft aan mij niets. Jesus answered, My kingdom is not of this world. If my kingdom were of this world, then would my servants fight, that I should not be delivered to the Jews. But now is my kingdom not from hence. Johannes 18 vers 36 zei Jezus, mijn koninkrijk is niet van deze wereld. Als mijn koninkrijk wel van deze wereld was, dan zouden mijn knechten voor mij vechten dat ik niet overgeleverd zou worden in handen van de Joden. Maar nu is mijn koninkrijk niet van hier. Now, question. To what school did John the Baptist go? De vraag is, naar welke school ging Johannes de Doper? Where did he go? Waar ging hij naartoe? What degree he had? Had hij diploma's? Herod had something, right? He was a king. Herodes had iets, hij had titels, hij was koning. The priests were doctors of the law, and they were, De priesters waren dokters van de wet. they had papers. Ze hadden papieren. What John the Baptist have? Wat had Johannes de Doper dan? Nothing. And what did Niets. the Lord declare about him? En wat zei de Heer over hem? He is the greatest of all prophets. Hij is de grootste van alle profeten. So all these Pharisees, including the king, De fariseeën en de koning were nothing compared to John the Baptist. waren niets in vergelijking tot Johannes de Doper. So are we looking for the things that are unseen, or for the things that are seen? Kijken wij naar het onzichtbare of kijken we naar hetgene gezien kan worden? Okay, now we go here. What do the spots of the leopard-like beast represent? Ja, wat stellen die stippen nou voor op die panter? It says, Jeremiah 13:23, can the Ethiopian change his skin, or the leopard his spots? Then may ye also do good, that are accustomed to do evil. Ja, hier in het Engels staat Ethiopiër. In Jeremia 13:23 hier staat, kan ook een Cushiet zijn huid veranderen of een luipaard zijn vlekken. Zou ook u dan goed kunnen gaan doen, gewend als u bent om kwaad te doen? So the papacy has in it the body of the leopard with the spots, right? Of the leopard. Dus het luipaard is een deel van dat beest, van het pausdom. En die heeft die vlekken. So the Bible says the leopard cannot put away or change his spots. De Bijbel zegt, de luipaard kan zijn vlekken niet zomaar veranderen. So those who are accustomed to do evil cannot really do good. Diegenen die gewend zijn kwaad te doen, hoe kunnen die nou in één keer goed gaan So doen? in relation to the papacy, it shows that the spots of the leopard refers or tells that the papacy cannot change. Ja, die vlekken die laten zien dat het pausdom niet verandert. Now, what do we hear recently in Adventist pulpits? Maar wat preken we recent? But this document of 1965, but this, what is, Brother Stephen, what is the name of this black guy in the cabinet of Doug Wilson that is going, Diop? Yes. He says Diop zegt, that by the document of 1965 of het document van 1965, the Dignity of Humanity document, that's how they call it. how do you call it? Dignity of Humanity. De waardigheid van de mens heet dat document. The papacy changed. Verandert het pausdom, volgens hun. Now, that man, with all respect, is public, so we say it in public. Hij is ook in het openbaar, dus we kunnen het ook in het openbaar zeggen. Goes against everything
the Bible teaches against the papacy. Hij gaat in tegen alles wat de Bijbel leert over het pausdom. And that means in this open disobedience and defiance to the word of the Lord. Hij is in open ongehoorzaamheid aan het woord van God. Okay? The Bible says the papacy cannot change. So the spots of the leopard is a symbol of the false education of vain philosophy. Ja, de vlekken van het luipaard symboliseren het valse onderwijs van lege filosofie, Superstitious and pagan mythology. bijgeloof en heidense mythologie. Also it represents the false concept that good and evil must coexist. En het stelt ook het valse concept voor dat goed en kwaad allebei tegelijk moeten existeren, ofwel het yin-yang principe. So where the yin-yang comes from? Dus waar komt die yin-yang vandaan? It comes from the papacy. Komt van het pausdom. Okay, most of the world today have accepted this form of Hellenistic education which educated away from the creator to the worship of the creature. Ja, de meeste van de wereld vandaag hebben deze vorm van Hellenistische onderwijs geaccepteerd, die de mensen wegonderwijst van het aanbidden van de schepper en in plaats daarvan het schepsel aanbidt. So what is the creature? Man and nature. Dus de mens en de natuur wordt aanbeden, maar niet meer de schepper. So that teaching of worshiping the creature is seen in evolution, humanism and socialism. Ja, en deze leerstellingen, wat ze onderwijzen, zie je terug in de leer van de evolutie, het humanisme en het socialisme. So apart from God, the nature of man is evil. Want apart van God is de natuur van de mens kwaad. Evil is actually that Slecht. which is contrary to God's will. En kwaad, de definitie van kwaad, is datgene wat tegen Gods wil ingaat. So what do we think about ourselves when we disobey God? Dus wat denken wij van onszelf als wij God ongehoorzaam zijn? We are not thinking that we are evil. Dan denken we niet dat we kwaad zijn. That sounds, but Dat klinkt niet zo goed. if we go contrary to God's will, then we are evil. Maar als wij tegen Gods wil ingaan, dan zijn wij kwaad aan het doen. All right? So, okay. The attitude to reject God's authority, which is His word. Ja, je vindt de houding bij mensen om Gods autoriteit aan de kant te zetten en de autoriteit van zijn woord. Okay. Now, the other characteristics of the papacy in Revelation 13 is that his feet were as the feet of a bear. Een ander kenmerk die we vonden in Openbaring 13 is dat zijn voeten waren als de voeten van een beer. Right? Daniel 7:5, and behold, another beast, a second like to a bear. It raised up itself on one side, and it had 3 ribs in the mouth of it, between the teeth of it. And they said thus unto it, arise, devour much flesh. Ja, in Daniel 7 vers 5 staat er, en zie een ander dier, het tweede leek op een beer. Het richtte zich op naar één kant. Het had 3 ribben in zijn muil tussen zijn tanden. Men zei het volgende tegen het dier: sta op, eet veel vlees. Okay, now that's Medo-Persia. De beer is een symbool van Medo-Perzië. And according to the book of Daniel, they claim infallibility in their legislation. Ze claimen onfeilbaarheid in hun leer. Okay, the papacy claims infallibility. Het pausdom legt er aanspraak op dat hij onfeilbaar is. And the Bible shows that they got it from the Persians, En waar hebben ze dat vandaan? Van de Perzen. right? Kon niet veranderen. De wet van Mede en Perzen kennen we nog steeds als spreekwoord in Nederland. Okay, let me see.
here. Now, O king, establish the decree and sign the writing, that it be not changed according to the law of the Medes and Persians, which altereth not. In Daniel 6 vers 8. Even kijken hoor. Nee, vers 9 is het in het Nederlands. Nu dan, koning, stel het verbod op en onderteken het bevelschrift dat niet veranderd mag worden volgens de wet van Meden en Persen, die niet mag worden herroepen. Okay, the laws of the Medes and Persians were claimed to be unchangeable. Yeah. Therefore, they set forth the claim of infallibility. Ja, de wetten van de Meden en Persen, zeiden ze van, die zijn onveranderbaar. Die mocht je niet herroepen. Dus daarom de claim van onfeilbaarheid, als je het eenmaal gezegd hebt, dan is het zo. Dat komt van de Meden en de Persen. Meaning they are never wrong, they never err. En onfeilbaarheid betekent, nee, wij maken nooit fouten, we zijn nooit verkeerd The papacy bezig. makes statements like that. En daarom komen zulke soort citaten, vind je bij het pausdom terug. Everything the papacy says or does is correct. Alles wat ze doen of zeggen, is zo. And never errs as God never errs. En ze claimen dus dat zij nooit dwalen, net zoals God nooit dwaalt. Now, the papacy, the beast of Revelation 13, the beast of Revelation 13 also had the mouth of a lion. Het beest van Openbaring 13 had ook een muil als de muil van een leeuw. Okay, now we go here, it represents Babylon. De leeuw stelde Babylon voor. And Babylon is also a representation of the pride of Nebuchadnezzar. En Babylon stelde de trots voor, zoals koning Nebukadnezar dat had. Now, you don't hear that about the Pope. Dat hoor je niet over de paus. That the Pope is, I did this and this is happening because of me and all that. You don't hear that. Je hoort niet van, ik heb dat goed gedaan en ik ben zo goed enzovoort. Dat hoor je niet In the media. in de media. But that doesn't mean it doesn't happen. It does happen. Maar dat betekent niet dat het niet gebeurt. In private. Maar in privé-sfeer is dat wel zo. Privately, it does happen. And in such a degree you don't imagine. En tot zover dat je het niet gelooft. So, and his mouth has the mouth of a lion. Dus een mond als de muil van een leeuw. What is the mouth dealing with? Waar gaat die mond over? For out of the abundance of the heart the mouth speaketh. De Bijbel zegt over de mond dat uit de volheid van het hart de mond spreekt. So the mouth is a symbol of the heart or the mind or will. Dus de mond is een symbool van wat er in het hart of in het verstand omgaat. Okay. Van de wil van iemand. Let us see what the heart of the king of Babylon was like. Wat was er dan in het hart van die Babylonische koning? Remember, we are talking about pride. We hebben het over trots. The king spake and said, Is not this great Babylon that I have built for the house of the kingdom by the might of my power and the honor of my majesty? That's how the papacy talks. Ja, de manier hoe ze praten is net als koning Nebukadnezar. En wat zei hij in Daniel 4 vers 30? Is dit niet het grote Babel dat ik als een huis voor het koninkrijk gebouwd heb door mijn sterke macht en ter ere van mijn majesteit? So the papacy prides itself of steering the world. Dus het pausdom is er trots op dat zij de wereld sturen. Right? That they can do anything, everything, all possibilities, all laws, all countries are in their hands. Alle mogelijkheden, alle landen, even churches. Dus, Ja. alle kerken, alles is in hun hand. Right? But Maar I remember Pope Francis. ik herinner me nog aan Paus Francis. He wanted to declare the Sunday law in his days. Hij wilde de zondagswet
uitvoeren in zijn dagen. with all that unlimited power. Met al die onbegrensde macht. But there was a video that came out. It's just deleted. Maar er kwam een video uit, maar ze hebben het intussen weggedaan. That despite of how hard he had worked, he still couldn't do it. Hij zei, hoe hard ik er ook aan gewerkt heb, maar ik heb het niet gered. And he said that with deep frustration. En hij zei dat met diepe frustratie. So it looks as if they had all power, Dus het lijkt erop dat zij alle macht bezitten. but Jehovah has the last word. Maar de Heer heeft toch het laatste woord. So God intervenes. God komt tussen beiden. They drank the wine and praised the gods of gold, and of silver, and of brass, of iron, of wood, and stone. Je ziet in Daniel 5 dat zij een afgoderij deden, want ze prezen de goden van goud en zilver en koper en ijzer en hout So en steen. the mouth of the lion is a symbol for pride, but also for idolatry. Dus die mond die staat voor trots, maar ook voor afgoderij. So the papacy would be known for idolatry. Het pausdom is bekend om zijn afgoderij. That means that he not only will have idols, but he will make the world and the inhabitants of the world to worship idols. Hij heeft niet alleen afgoden, maar hij maakt ook dat anderen afgoden aanbidden. And what is one of the idols nowadays? Wat is een van die afgoden in deze tijd? The children. Kinderen zijn voor veel mensen afgoden. So in a work of generations, In een werk van generaties. no matter how children do, Hoe kinderen ook zijn. how wickedly they can do, Hoe goddeloos ze mogen how doen. badly they can behave, Hoe slecht ze zich gedragen. they are not corrected, Ze worden niet they are gecorrigeerd. not reproved, Worden niet opgevoed. they are not told off, Ze krijgen geen standjes meer. but yet they are prized and they are the best children of the whole world. Maar ze worden de hemel in geprezen als de beste kinderen. Now, who is doing that also in the educational aspect of the homes? Wie doet dat ook in het onderwijs, in thuis? The papacy. Dat is ook van het pausdom. It's amazing. Het is ongelooflijk. How can the Lord reproved Aaron for The- being soft on his children? De Heer heeft Aaron terecht gewezen omdat hij te zacht was voor zijn kinderen. And the Lord killed his children and said to Aaron, you don't cry. En hij doodde een paar van zijn kinderen en zegt, je mag daarover niet huilen. Right? That's serious business. Dat is heel serieus. So okay, we have some idols. Hier hebben we een aantal afgoden. If you go to the Vatican, you have more idols. Als je naar het Vaticaan gaat, zie je een heleboel afgoden. Now, the word Babylon means confusion. Het woord Babylon betekent verwarring. Here's the Bible text. Confusion by mixing. Yeah. Verwarring door het te mixen. Okay, now, let me see. Okay, this probably we had said before. Yeah. Okay. Now, this is notice the source right here, the Catholic World, March 1894. Dit is van de katholieke wereld, dus het is van hunzelf. This is a public acknowledgement of theirs. Dit is wat zij openlijk zeggen, zelf. The church took the pagan philosophy and made it the buckler of faith against the heathen. De kerk nam de heidense filosofie en maakte het als een schild des geloofs tegen de heidenen. She took the pagan Roman pantheon, Ze namen het heidense Roomse pantheon, the temple of all the gods, de tempel van alle goden, and made it sacred to all martyrs. en hebben het heilig gemaakt voor alle martelaren. So it stands to this day. En zo staat het er nog steeds. She took the pagan Sunday and made it the Christian Sunday. Ze nam de heidense zondag en maakte het tot christelijke She zondag. took the pagan Easter and made it the feast we celebrate during this season.
En ze nam het heidense Pasen en maakte het feest wat we tijdens deze periode vieren. So, all these calendar celebrations that we have for the day of days and the day of that, Al deze kalenderfeesten, de dag van dit en de dag van the day of dat, the teacher, de dag van de the leraar, day of the driver, de dag van de automobilist, the day of, de Father Day, the Mother's father, Day, mother, Moederdag en Vaderdag en weet ik wat. all that comes from the papacy. Dat komt van het pausdom, al deze So dingen. all these days are not to be celebrated in the church. Dit zijn allemaal dagen die we in de kerk niet moeten vieren. You can have a few words of thankfulness to the Lord for having mothers and fathers, Je kunt een paar woorden van dank hebben aan de Heer dat we moeders hebben, dat we vaders hebben. But you cannot have a special program, Maar niet in de zin van een speciaal like programma. as a religious celebration, Als een religieuze viering of zoiets. because you are still within the frame of a papal. Want dan volg je People precies worship. het framewerk wat het pausdom ook heeft. Right? Now, if you study the almanac of the hidden world, Als je de almanak van de heidense wereld bestudeert, same story. hetzelfde verhaal. The day of this, the De day dag- of that, De dag van dit, de dag van right? dat. And all these days were celebrated in the temples. Al die speciale dagen werden in de tempel gevierd. All right, so we cannot play the same game here. We kunnen niet hier hetzelfde spelletje spelen. We come to celebrate the Lord, to worship the Lord in His own manner. We komen om God te aanbidden op zijn manier. That means we have to give up to things we are used to. Dat betekent dat we soms ook dingen moeten opgeven waar wij aan gewend zijn. Things we like. Dingen die we leuk vinden. And many times we have to renounce to culture. En vaak moeten we dingen laten vallen die deel zijn van onze cultuur. Are you willing to renounce to culture? Bent u gewillig om een deel van uw cultuur op te geven? To customs, Gewoonten, to ways of thinking, manieren van denken. and do what the Bible says. En dat te doen wat de Bijbel The Bible vraagt. says, "These are they that follow the Lamb wheresoever he goes." De Bijbel zegt, dit zijn zij die het lam volgen waar het ook heen gaat. Do you want to be one of them? Wilt u een van hun zijn? I want to be one of them. Ik wil een van hun zijn. If the Lord chose right, Wanneer de Heer rechts laat zien, you go right. dan gaan we rechts. You don't say, "Yeah, but maybe that is not applicable anymore." In plaats van te gaan discussiëren, ja, maar misschien is dat niet meer van toepassing. Yeah, I'm not sure about that. Ja, ik weet het niet hoor. Yeah, I look at it differently. Ik zie het anders. All right. We have studied about the judgment in the Sabbath school. We hebben over het oordeel gestudeerd hè, in de Sabbatschool. The Bible says, En de Bijbel zegt, "Son, be not thou wise in thy own opinion." wees niet wijs in eigen ogen. So we are to live by every word that proceedeth out of the mouth of God. We moeten leven van ieder woord wat uit de mond Gods uitgaat. It says here, okay, notice the same pagan rites and hidden superstitions and practices which were brought into the church when the Catholic religion became that of the empire. Dezelfde heidense gewoonten en heidense bijgelovige praktijken die in de kerk werden gebracht toen de katholieke religie algemeen werd in het Rijk. All these celebrations are being brought to the Seventh-day Adventist Church. Nou, zo zie je ook dat heel veel van die dingen binnengebracht worden in onze kerk vandaag de dag. Not only still prevailed, but were enlarged. Niet alleen dat ze nog steeds voorkwamen, maar het groeide ook nog. The celebration of rites of the mysteries still continued. De viering van deze dingen, van die mysterieën, ging nog steeds verder. Only with a more decided pagan character as time went on
and as the number of pagans multiplied in the church. Ja, en het kreeg een nog veel beslotener heidens karakter toen naarmate de tijd verder ging, omdat het aantal heidenen toenam binnen de kerk. What are these pagans in the church? Wie zijn deze heidenen in de kerk? Do you know that in South American countries, Weet u dat in Zuid-Amerikaanse landen, now to officiate the communion, om heilig avondmaal te they vieren, have to wear like a girdle, moeten ze nu een gordel dragen. and the figures in this purple girdle En de figuren in deze purperen, paarse gordel are like the faces of aliens. zijn net als de gezichten van buitenaardse wezens. And all the diaconesses must wear that girdle. En ook alle diakonessen moeten deze gordel dragen. Now, what are the aliens in our understanding, and biblical understanding? Wat zijn dan deze buitenaardse wezens? Are demons. Zijn demonen. Now, in the pagan times, In de heidense tijd we had these guys coming down from heaven and helping them on the earth, right? had je deze gasten die dus naar de aarde kwamen om te helpen. Right, because they knew more, they were more advanced. Want ze wisten meer dan de mensen op aarde. Zo Now, werd het. the concept of the aliens nowadays is the same. They come from where? Het concept is hetzelfde van deze buitenaardse wezens. So, paganism and spiritualism is being brought directly to the Lord's Supper. Heidendom en spiritisme wordt op die manier, op een hele directe manier binnengebracht in het heilige avondmaal. Members appealed to the leadership, but it didn't help. Leden hebben daarover geprotesteerd bij de leiding, maar er werd niets mee gedaan. To add to their impressiveness, the mysteries in the church, as in the original Eleusinian, were celebrated in a night. Ja, om het nog indrukwekkender te maken, werden deze mysterieën in de kerk, zoals in het originele Eleusinia, gevierd 's nachts. So my question is, Mijn vraag is, when they are wearing these purple things, als ze deze paarse gordels dragen, whom do they worship? wie aanbidden ze dan eigenlijk? Are not your clothes and your garments to be in harmony with the will of God? Moeten onze kleding niet in harmonie zijn met het woord van God? That is paganism. Maar het is heidendom. Hier is waar het vandaan komt. And these figures reflect the future prophecy En deze figuren, die stellen de toekomstige profetie voor. that Satan will personificate the Lord Jesus, Dat Satan gepersonificeerd als Christus zal komen. and demons will personificate the 12 apostles. En de demonen zullen de apostelen personificeren. Talk as they talked, En praten zoals zij spraken. and do the same miracles that they did, En dezelfde wonderen doen zoals zij deden. and quote a scripture. En ook de schrift citeren. So it's not only Jesus Christ that they will counterfeit, Het is niet alleen Christus die ze zullen nabootsen. it's also the 12 apostles Ook de 12 apostelen. at once. En Last Day Events. That is in the Last Day Events book. Je vindt dat in het boek Last Day Events. May God help us. Mogen God ons helpen. Delusions are running in the world, Misleidingen zijn er heel veel in de wereld. and the Lord says our only safety is to be in His Word. En de Heer zegt dat onze enige veiligheid daarin ligt. Dat we ons baseren op zijn woord. And have the extra oil of the Holy Spirit. En dat we het extra olie hebben van de Heilige Geest. Let's pray. Laten we bidden. Father in heaven, Vader in de hemel, we thank you for your Word. wij danken u voor uw woord. We thank you, Lord, for your Holy Spirit. Voor uw Heilige Geest. We thank you, Lord, because you are an undivided God, Heer, omdat u niet verdeelde God bent. and you teach us to be an undivided people.
En for ook dat wij niet verdeeld mogen zijn als volk voor Lord, u. a people that cannot serve two masters. Een volk die niet twee meesters dient. A people that brings everything to the altar of sacrifice to please thee and to glorify thee. Een volk die alles op het altaar legt om u te verheerlijken. Lord, a people that doesn't love the education that is in the world. Heer, een volk die niet het onderwijs van de wereld lief heeft. Lord, but a people that delight in thy Ten Commandments and meditate on them day and night. Maar diegenen die lust hebben in uw 10 geboden en daarover nadenken dag en nacht. Oh Father, please grant us the power of thy Holy Spirit Vader, geef ons toch de kracht van uw Heilige Geest to reflect your character om uw karakter te weerspiegelen and to understand thy word. en uw woord te begrijpen. In Jesus' name, We bidden dat in Jezus' naam. amen. Amen.